Hey, wisten jullie dat Spang wordt mede mogelijk gemaakt door Rabobank Venray en de gemeente Venray? Hoi allemaal, welkom bij Spang TV. Zoals jullie weten is het afgelopen maand carnaval geweest. Nou, bij carnaval hoort de roets. Tijdens de roets heeft onze Teuntje navraag gedaan bij de mensen of ze werkelijk weten wat carnaval betekent. Ja. Waarom vier jij eigenlijk carnaval? Bier! Voor de mannen! En wat is jullie antwoord? Gezelligheid! Ja, gezelligheid! Gewoon voor Limburg! Voor de muziek! Ja, en jij? Voor de heerlijke friet van de promenade! Wat is de vraag? Dezelfde als bij de rest. Waarom vier jij carnaval? Voor het feest! Hallo, mag ik wat vragen? Weet je eigenlijk waarom er carnaval gevierd wordt? Waarom? Ja. Ja, dat is 40 dagen voor Pasen, of niet? Nee. Dat is het begin van de 40 dagen vasten. Ja, voor Pasen, 40 dagen voor Pasen. Ja. Echt waar? En waarom vier je carnaval dan? Omdat ik sterk christelijk ben opgevoed. Weet je eigenlijk waarom het carnaval is? Nee. Weet even jullie het wel? Nee. Nee. Nee, eigenlijk niet. Ja. Vertel. Ja, bier drinken en... En waarvoor is het feest dan eigenlijk? Dat is voor Jezus of zo, toch? Voor Jezus, want Jezus die hield wel van verkleden. Nee, ja, wat was het? Ik weet niet precies, het carnaval kwam niet uit zijn grotje of zo. En even jullie, weten jullie het wel? Volgens mij is het niet wat hij zei, maar ik zou ook niet weten wat het wel is. Waarom? Ja, omdat wij dat leuk vinden. Nee. Weet Dat weet ik niet. Nee. Ja, vast hè? Nee, ik vind het gewoon leuk. En we lopen hier door het dorp en zien ineens mensen die niet verkleed zijn. Leg dat eens even uit. Nou, ik doe er niet aan. En waarom doe jij er niet aan? Ik ben veel te oud. Te oud. En je hebt die grijze mensen allemaal niet gezien die ook leuk verkleed zijn? Die hebben midlife crisis. Is het eindelijk zover, is het carnaval en dan ga je werken. Waarom doe je dat? Geld verdienen, hè? Niet uitgeven. Is het wel leuk om hier te werken? Hartstikke leuk. En wat wordt er veel gedronken? Ja, bier natuurlijk. Voor alles tegelijk. Voor mijn vrienden, voor mijn familie. En dat bier, daar gaat er wel goed in vandaag? Prima, voor alles. Iedereen, kusjes, groetjes. Kusjes. De meeste jongeren weten eigenlijk helemaal niet wat carnaval is. Maar gewoon de gezelligheid en de jongens of de meiden, dat vinden ze toch wel erg leuk. Ik ga nog even snel een biertje halen en ga verder feesten. Even stonden de vrijgezelle jongens uit onze eigen Veulen in de Nederlandse spotlights. Robert en Brink kwam naar Venray met een bus vrouwen om deze jongens aan een meisje te helpen. Of dat gelukt is? Kijk maar. Frank, je bent het gezicht van All You Need Is Love van Limburg. Maar ben je niet veel te jong en veel te knap voor een datingprogramma op televisie? Ja, wat is een datingprogramma? We zijn met een heel ander verhaal erheen gelokt. Het was eigenlijk een lolletje, dus een lolletje begonnen. En we kwamen daar en we hadden een contract getekend en we moesten in één keer voor televisie onszelf gaan verkopen. Ja. Dat wisten wij ook niet op dat moment, maar ja goed, we zaten er allemaal, dus we zijn gewoon doorgegaan met het grapje. En ja, op zich is het een leuk verhaal geworden zo. Want wat was precies de opzet? Waarom waren jullie daar? Iemand bij ons dorp had een brief gestuurd en dat de school inderdaad gered zou moeten worden. Omdat de leerlingaantal aan het dalen is. En er zijn een paar leuke vrijgezellen hier in het dorp die al inderdaad wat ouder zijn. En ja, toen is die brief aangekomen en een kamerman hier naar het Veulen gekomen. Die heeft gevraagd of de vrijgezellen boven de 20 ja, hier naar de kroeg wou komen. Ja, toen zijn we z'n allen hierheen gegaan. En toen moesten we naar Amsterdam toe. En daar ja, aangekomen zouden we eigenlijk in de studio tussen een groep vrouwen komen te zitten waar we gewoon een beetje konden socializen en gewoon gezellig konden doen. Ja, prima. Drankje erbij, leuk dag erbij. Ja, en toen kwamen we daar en toen werd het verhaal eventjes anders. Ja, we waren daar, we hebben een leuke rondleiding gehad, we hebben eigenlijk alles achter het scherm mee mogen maken. En, we hebben een leuk praatje gehad met Rob de Ring en alles, dus dat was eigenlijk prima, was gewoon leuk.
En toen kwamen ze ook hier in Veulen. En toen bleek dat jij de meeste kaarten had gekregen. Ja, dat klopt. Ja. Dat was wel een verrassing. En is het ook wat geworden? Nou, van die vrouwen die ik thuis op de vloer heb gekregen, helaas niet. Of ja, helaas. Daar zat voor mijn gevoel sowieso niks tussen. Ze kwamen allemaal van ver. Ze kwamen van Groningen, Amsterdam, Rotterdam. Ze kwamen van heel ver. Dus nee, en ik heb van het weekend een heel leuk meisje leren kennen. Dus. En die komt dus ook in Veulen wonen straks? Of? Nou, zo vast zal het nog niet lopen, maar we zien wel. Ik loop niet op de feiten vooruit. Met het project World is You wil de Rabobank jongeren enthousiast mee laten praten over thema's als klimaat en wereldburgerschap. Op 23 februari was de Venrayse aftrap in ons Rabobankgebouw. En wij gingen een kijkje nemen. We zijn hier bij de eerste bijeenkomst van World is You. Wat is World is You precies? Nou, World is You is een project voor jongeren tussen de 16 en de 22 jaar. Die zich betrokken voelen bij de maatschappij. Die graag wat willen bijdragen in de wereldproblemen. Maar dan op lokaal niveau. En ja, we doen dat specifiek dus met jongeren hier uit de regio Venray. Maar er zijn nog 20 andere lokale Rabobanken die met dit project meedoen. En met jongeren uit hun regio ook hieraan bijdragen. En jullie zoeken nog jongeren die mee willen doen, toch? Er kunnen nog een paar jongeren meedoen, dat klopt. We zijn inmiddels met 12 enthousiaste jongeren. En we kunnen met name nog wel een paar jongens gebruiken. Kijk. Waar kunnen ze naartoe voor meer informatie? Ze kunnen zich melden bij de Rabobank Venray. Of even een mailtje sturen naar de Rabobank en dan nemen wij contact op. En nu zijn er 4 thema's, hebben jullie uitgekozen. Onder andere voedsel, klimaat. Zijn de jongeren daar wel genoeg in thuis in die thema's? Nou, dat denk ik zeker. Ik denk dat de jongeren ons gaan verrassen. Ik denk dat het zijn normaal gesproken onderwerpen waar volwassenen met elkaar over praten. Maar juist jongeren hebben een hele frisse kijk op de wereld en denken echt wel over dit soort dingen na. En zeker deze jongeren die bij ons hier in dit project meedoen. Ze hebben allemaal een motivatie geschreven waarom ze mee willen doen. En daar spreekt echt een duidelijke maatschappelijke betrokkenheid uit. Dus daar heb ik geen twijfel over. Waarom doe je mee aan World is You? Nou, ik kreeg laatst een mailtje van de Rabobank met dat ze het project gingen doen. En nou, dat sprak me heel erg aan. Ik zie vaak op tv veel trieste dingen gebeuren. De kloof tussen rijk en arm en mensen die het in andere landen veel slechter hebben. En het lijkt me keileuk om daar iets aan bij te kunnen dragen. Het past ook bij mijn opleiding. Ik studeer communicatie en daarbij heb ik ook issues management en dat vind ik super interessant. En het lijkt me een goede manier om te netwerken en mijn horizon te verbreden. Het volgende item gaat over sushi. Marieke, Richenel en Seré laten jullie zien hoe je lekkere sushi kan maken. Welkom bij het kookprogramma van Spang. Vandaag gaan we sushi maken. We hebben hier op tafel verschillende dingen. Hoezo een kookprogramma? Dit wordt een epische Spang kookprogramma. Vandaag gaan we maken fastfood sushi. We hebben in plaats van rijst hebben we bacon. We hebben cheeseburgers, wraps, kipnuggets, friet en heel veel saus. Het gaat lekker worden. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up, they were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. From a fainting to a slip, and a kicking from the hip. Everybody was kung fu fighting. We hebben hier wat lekkere dingen gemaakt. We hebben sushi met friet, bacon en cheeseburgers. Nog meer sushi met friet, bacon en kipnuggets. Wrap met heel veel bacon. En een bacon wrap met friet en kipnuggets. Ik zeg, smakelijk eten. Let's get it on. We took the ball and made a stand. Started swinging with the hand. Sudden motion made me skip. Now we're into a brand new trick. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. Zoals elke maand zijn we deze keer ook weer gaan testen hoe gastvrij de kerkdorpen in Venray zijn. Deze keer zelfs 2 tegelijk, Veulen en Heide.
Vandaag testen we de gastvrijheid van Veulen en het is hier ontzettend koud, dus we hopen dat we snel ergens naar binnen kunnen. Let's go! Ja. Hoe denkt u over de gastvrijheid van Veulen? Hoe ik daarover denk, het Veulen is heel gasvrij. Iedereen is er voor elkaar op het moment dat het nodig is. Een goedemiddag meneer. Wij zijn van Spank TV en wij komen de gasvrijheid hier in Veulen testen. En we hebben het eigenlijk wel een beetje koud. Zouden wij misschien een kopje thee bij u mogen komen drinken? Ja? Nou, hartstikke top. Dankjewel. Ja. Shake that. Nou, het was lekker. Wij gaan weer verder en hartstikke bedankt. Graag gedaan. Wie weet, tot ziens. Ja, tot ziens en nog een fijne middag hè. Hartstikke bedankt. Hey. Hoi. Kijk, er komt iemand aan. Goedemiddag. Goedemiddag. Wij testen de gasvrijheid van Veulen. Hoe gasvrij is Veulen? Veulen, hoe gasvrij Veulen is? Nou, ik kom nu 5 jaar in Veulen. Want ik ben zelf geen echte Veulenaar, maar in die 5 jaar dat ik in Veulen ben geweest, is het volgens mij een van de gasvrijste dorpen hier in de omgeving. Goedemiddag heren. Goedemiddag. Ik ga even naar de barman. Hoe gasvrij is Café Zaal het Veulen? U hebt zeker dorst. Wij hebben zeker dorst, ja, zeker. Ik lust wel wat cola. Ik hoorde dat u iemand zocht voor achter op de motor. Ja, dat zoek ik echt. Voor zonder te toeren, lekker en gezellig. Nou, doe maar een oproepje dan. Ja, ik zoek hier iemand bij mij achter op de motor wil zitten. Lekker samen toeren. En uw naam is, want dat is natuurlijk ook wel belangrijk. Jos Jenneskes. Dus als je heel graag bij iemand achter op de motor zit en misschien ook nog wel meer, laat het even weten. Ja, dat meer wil ik heel graag. Ik wou wel bijna zeggen, ik kom bij u op de motor, maar dan is het toch. Volgende week. Roos. Dankjewel. Party rock! Yeah. En nu op naar de heide. Let's go! Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make it. Nou, we zijn net in het Veulen geweest en we staan nu in Heide. En ook hier is het weer koud. Dus we gaan maar eens snel even kijken hoe gasvrij Heide is. Let's go! Shake that. Je hebt ook druk op straat. Goedemiddag. Hallo, wij testen de gastvrijheid in Heide. Oké. En nou zagen we net iemand springen op de trampoline. Zouden we misschien even mee mogen springen? Ja, dat mag. Nou, top, dankjewel. Vragen hoe gasvrij Heide is. Nou, ik denk dat we vrij gasvrij zijn. Goedemiddag. Goedemiddag. Wij zijn van Spank TV en wij testen de gasvrijheid van Heide. Hoe gasvrij is Heide? Heel gasvrij. Echt. En zouden wij hier ook misschien naar de wc kunnen? Ja, dat kan altijd. Ja. Zelfs met 2 man tegelijk. Nou, kijk, hartstikke mooi.
Wat een opluchting. Nou, de middag zitten we erop. En ja, het waren wel 2 hele leuke, gezellige dorpen, Dat toch? zeker. Ja. Het was echt heel erg leuk. We werden met open armen ontvangen. Dus gezelligheid op een top. En gastvrij zeker. Ja, we hebben niks te eten gehad, maar ja, er was geen frietkraam of geen kebabzaak of zo. Ja, Een pizza. nee. Maar ja, Nee, maar ja, daar kunnen ze ook niks aan doen hier natuurlijk, hè? nee. En ondanks alles vind ik toch gewoon de gezelligheid en de sfeer en het ons kent ons, vind ik het echt top. Ja, inderdaad. Echt heel gezellig. Heel Ja. gastvrij. Ja, zeker weten. Dus welk punt gaan we geven? Eerst Heide. Heide. Ja, ik vond het echt super gezellig hier. Het was heel leuk. Allemaal lieve mensen. Ja. Ik vind toch wel echt een 7. Ja, zeker. Ja. 7. Nou, Heide een 7. Een 7 voor Heide. En dan zijn we ook nog geweest in Veulen. Veulen. En vooral in dat café, hoe gezellig het daar was. En al die mensen die zo lekker los en met elkaar. En dan ook nog die jongen die al zei van, ja, ik kom niet uit Veulen, maar ik weet dat ze heel gastvrij Ja, zijn. zeker. Ja, dat speelt wel mee. Ja, Nou, wat vinden we ervan? iets hoger toch wel, of niet? Ja, wel wat hoger dan Heide. Wat wordt het? Tussen 7 en 7,5. Ja, dat we er mooi tussenin gaan zitten. Ja, gaan we doen. 7,3? Een 7,3. Ja, dat is een heel mooi punt. Een 7,3 voor Veulen. Yes. Leuk dat jullie keken naar Spang TV. Tot volgende maand. Dylan, je moet weer. Wat? Spang werd mede mogelijk gemaakt door Rabobank Venray en de gemeente Venray.